hinkt en een sleutel tegen de gevel. En een solsleutel. Hoe hoog het er nou gaat? Goedemiddag. Dag meneer. Rustig bij. Blieft hij dat doen? Ja. Lekker. Ja, Milo. Hey, jongen. Ga zitten. Ga zitten. Nee. Oh, dat is vrij, man. Wie kunnen we dat oplossen? Ik ga gewoon even kijken of ik hem kan even gaan pakken. Oké. Dat zal waarschijnlijk een snoepje zien. Ik denk dat het Frans is. Nee, die moet een beetje. Er is trouwens ook een groene variant van, hè, van deze hond. De broccoli. Broccoli. Wat is het toch wel grappig. Het is dinsdag. Wat liggen we te... Slechte grappen mogen dan. Oh, ik kreeg boekpin van het lachen. Het zal er nog terugkomen. Wat de hond. Hier, muziekje. Zou je ze alleen op hebben staan? Dat is Piet Knarren volgens mij. Piet Knarren en zijn golden trompet. Ja. Zal ik het heller zetten? Kijk of van me raus gekregen. Nou. Ja, het is een vrij jonge hond, hè. Dat is wel een mooie. Het is wel een mooie, dank je. Is dit een bepaald soort collie? Dit is een Sheltie. Is een veld Sheltie onder collies of niet? Nou, de collies zijn allemaal groter, hè. Ja. Maar het is wel aan elkaar verwant. Het is een schapendrijver. Het ras is een schapendrijver. Dus ja, hij heeft er wel gemet. Wie heeft er? Milo. Milo. Dat werkt ook niet. Gewoon uit stil. Kom even zitten. Kom maar zitten. Ga maar zitten. Zo, rustig. Maar je ziet wel een dierenmens, hè? Want ik zie binnen nog vuurhoekje zitten. Ja, vrouwen is een beetje bezig. Je moet gaan doen. Hè. Ja? Nee, ik heb hem nu, rest nu 16 maanden, 17 maanden. En ik ben nu 3 jaar dood. Ik ben met vervreugd hebben ze me dood gemieterd. Droed gemieterd of? Dood gemieterd, ontslagen, ja. Maar dat is wel via de bond gegaan allemaal. Dus. Oké, dus het is goed afgewikkeld? Ik heb, ja, het is goed afgewikkeld, gelukkig wel, ja. Maar het liep me wel verschrikkelijk als ze ontslagen meurs. Zo van, we hebben dich niet meer nodig. Nou, 46 jaar. Bij dezelfde baas? Ja. God me, ja. Nou, 46 Dat hakt er dan wel in, denk ik. Ja, dat hakt wel een beetje erin, ja. En de vrouw van mij worden echt niet zo gelukkig met. Ik hou er nog zo van, nou, ja, weet je. Ik heb 46 jaar gewerkt, ik voel me wel welletjes geweest. En de collega van mij, die heeft 48 jaar gewerkt. Dus we zijn samen goed gegaan. Ze houden altijd zo gehad van tegen onze baas gezegd van als je een keer gaat hebt, met een leuk tuutje, ja, weet je wie dat heet, hè, dan, dan mag je het hebben. En nou zien we een paar jaar verder. Ja. En wie denk je er nou over? Nou, heerlijk. Ja? Ik zou het niet gemist willen hebben. Nou, dan is dat toch Ja, op zich wel. achteraf. Maar het moment zelf is... Het moment, ja oké, is minder natuurlijk. Wie gaat dat dan? Komen ze nodig toe of moesten ze op kantoor komen? Of... Ja, dan moest boven bij die mannen komen, die wat gaat regelen. Hè. En wie gaat zo'n gesprek dan? Ja goed,
Ja, wie geeft zo'n gesprek? Wordt ze eerst enorm in de watten gelachen en gaan ze dan zeggen van... Nee, het gaat wel wordt op een normaal manier, moet ik zeggen. Oké. Dus, en er worden echt de regeltjes voorgelegd wat er aan verbonden zijn. En, snap je? Heb je gedaan zien komen? Nou ja, goed, voor in principe hebben we erom gevraagd. Hè. Van aan onze baas gevraagd van, jongen, als het eens een keer... Het tuutje. Huh? Dus ja, dus het is, ja. Hey, heeft hij dus een gelukkige mens voor mij? Nou, op zich wel, ja. Ik mag niet klagen. Ja, ieder huisje heeft zijn kruisje, zeg ik wel. Hè. Nou, in dit geval, dit huisje heeft geen kruisje, althans zichtbaar, maar wel een solsleutel tegen de gevel. Ja, dat heb je goed gezien. Ik maak, van mijn 18 jaar maak ik muziek. En ik ben op dit moment 64, dus dan weet je hoe lang we gaan muziek maken. Altijd hetzelfde instrument? Nee. Waar ziet je mee begonnen? Nou, dat zeggen vrouwen hier in eigen van Favreugen. Helaas is die jaar of, ik weet het even niet precies, geleden opgedoekt. Ja, opgedoekt, vrouwen niet meer genoeg leden. Vrouwen een eigen zaal hier in het dorp. Ook niet meer? Nee, dat is verkocht geworden. Dus, de fanfare is ook ter ziele gegaan. Dus ja, dat is wel, dat heeft wel even geput, ja. Als ze zo lang muziek maken. Ja. Nee, ik ben van mijn 18 jaar ben ik muziek aan het maken. Van alles gaat, van alles. Ja? Van alles gaat, ja. Maar ziet je begonnen met een bugeltje of een blokfluit? Nou, of? ik ben begonnen met een alt. Vroeger als de koor, hè, de horen, dat wil zeggen. Ja. Maar de alt, dat was hetzelfde instrument, alleen wordt het in een andere vorm. Oké. Andere vorm, ja. Een andere, ja. En uiteindelijk? Alt. Uiteindelijk ben ik beland op ik heb trompet gespeeld, pistoon moet ik zeggen, niet trompet, pistoon, bugel. En toen ben ik op sax alt ben ik naar de muziekschool gegaan. Ah. Ja, daar heb ik de muziekschool op afgemaakt. En ja, heb ik heel lang een tijd gespeeld. En toen mijn pap speelde euphonium, tuba, bariton. Ja, kent je die voorstellen? Ja, zeker. En dus toen rammelde ik wel eens op dat ding. Oké, ja. Dat pakte ik wel eens in de hand en de blazen ik dan op. En op de repetitieavonden, als om 12 uur 1 jarig geworden, dan wordt het instrument uitgerold en dan wordt het getoeterd, zal ik maar zeggen. Ja, langs het leven en dan van allerhande mupjes zo uit het hoofd. Het ging allemaal uit de kop. Hè. En dus ik zeg tegen de pap, ik pak me even een instrument. Ja, is goed jongen, doe maar mee. Pak hem maar. Dus zo gezegd, zo gedaan. En een paar dingetjes metgetrouwd. En de week daarna kwam ik dus op de repetitie. En dan over de toenmalige dirigent, de heer Maassen. En ja, jongen, ik heb ook gezegd, we moeten eens even praten. Ik zeg, ja, nee. Ja, dan moest me een ander instrument gaan spelen. Ik zeg, oh. Ik zeg, mag ik dat zelf wel nou beslissen? Hè? Maar ik vond dat zo vreemde papa, de houdt toen niks te zeggen. Dus hij zat in het complot, hè. Had je dat zelf aangedragen? Nee, dat niet. Oh. Nee, dat niet. Het kwam wel van de dirigent. Maar ja, en toen ben ik tuba bariton begonnen blozen op dat moment. En pap dan? Euphonium. Wie? En pap dan? Dat is de biggie, ja, die speelde ook met haar. Dus worden het van één keer tweeën? Ik kreeg, ik geloof nog 2 of 3 weken, ik kreeg een spiksplinter nieuwe bariton. En een Yamaha, toen dat heet. Ja, de fanfare, die zat toen een goed, die zat gewoon bij kast en ja, zo ging dat. Zodoende ben ik op euphonium gekomen. En daar zit je op mij geëindigd? En daar speel ik nu nog steeds. Ah. In de Capelli, bij de blaaskapel de Flippers. Heb ik dit jaar 50 jaar jubileum. Oh, dat moet nog Nee, dat is geweest. Ik heb 50 jaar jubileum gevierd, moet ik eigenlijk zeggen. Ja, leuk natuurlijk. 50 jaar is natuurlijk net niks. Dat denk ik. En ja, was best leuk, ja. Dus ja, we zijn hebben nog een reis naar Oostenrijk gemaakt.
Ja, ook leuk. Muziekreis zal ik maar zeggen. Maar als ze in Oostenrijk opgestreden als de Flippers, dan denken veel lui, denk ik, dat het een ander bandje is. Nee. Ja, nee, dat zijn misschien wel lui wat dat denken, maar ja, in Oostenrijk leeft de muziek nog veel meer. Hè. Ja, maar is dat ook een beetje dat Beumische? Beumisch, dat is leuk. Beumisch en Merische muziek. Maar heb je het dan zo nou, want de Oktoberfest is er weg. Ja, maar dat speelt is je dat, nee? Nee, dat is niks voor ons. Nee. Niks Nee, of in ieder geval, daar hebben we nog nooit aan met gedaan. Dus ik bedoel... Maar 50 jaar in de muziek, als ik een paar job had, dan... Ja, 50 jaar in de kapelle. En even kijken. 65 min 8. 57. 57. Alsjeblieft. 57 jaar maak ik muziek. Leuk hè? Absoluut. Ja, nee, geweldig. En zeker sinds de fanfare ter ziele is gegaan dat er toch nog een blooskapel is. Ja.